Van de morgen weer de rugzaak tussen biologisch boer Tom de Groot uit Gwatem en de Nederlandse Voedsel- en Warenautoriteit. Begin februari ben de Groots in kei voorthellen omdat ze er min on wijzen zoenen. Een oren veedokter oordeelde likwijls dat er maar de beesten niet mis wie. De Groot was in vee weerom. En hij wil dat de NVWA de helft van de kosten betelt van de opvang en het vervier van de beesten. Een lange file als gevolg van een ongeluk van een man op de A31 bij Frenscher. Eén persoon rekken verwonnen. De auto waard onrieden, sloeg door de kop en kwam in een sleer te lonen. De bestuurder koer zelfs uit de auto komen, maar is wel naar het ziekenhuis gebracht. Boeren moeten beter leren hoe ze maar dong omgaan moeten. Ze wenjen zonder het te weten op gasfabrieken. Dat waard juist de zijn op een boerenbijeenkomst op een jouwer over de risico's van dong. Naar oorleiding van slimme ongelukken, liek als in Makkingeer. Er is verlet van nieuwe regels en meer verlichting. Op de Albertine Agnes-squalle in Oranjewoud is reetriedster Karien Kleibeuker huldigen. Haar 4-jarige dochterke Annemijn zit er op squalle. Het famke had mij west naar Sochi, dat Kleibeuker broens woen op de 5 kilometer. Klasgenootjes van Annemijn hebben mij nog een krommers maken en Karien Kleibeuker tas zongen. Vannacht kwollet het al, want krekt boppen het vriespunt. Geen wien, kans op wat diezen. Morgen op een ijszinneskin waar, een zwakke wind uit het westen en het wordt 10 graden.